de Atomic Redster S9. Inmiddels een welbekende ski uit de Atomic Range. En wat een knalbak is dit, dames en heren. Dit is gas geven, dit is kort draaien, dit is de hele dag de pistes aanvallen. Mede door zijn Servotech balijn die hier over de ski loopt, geeft hij nog wat extra stabiliteit en wat extra uitdaging als jij daarom vraagt. Wat dacht je van die enorm dikke houten kern? Die bedoeld is om gas te geven, te knallen en vooral heel veel bochtjes te draaien. En dat komt natuurlijk door die kleine radius die de S9 in zich heeft zitten. Daarnaast een dubbel titanium plaat onder de binding en ook nog eens onder de hele ski. Dat geeft gewoon net even wat meer power als je het nodig hebt. En als de piste een keer wat zachter is, dan gaat de Servotech zich aanpassen aan jouw wensen. Draait die net wat soepeler door de zachte sneeuw heen, maar is die keihard, dan kun je bam door blijven knallen. Dus waar ga jij voor? Volle bak gas geven, volle bak knallen, heel veel bochtjes? Dan is de S9 echt wat voor jou. Kom nu langs bij Daka Sport voor 100% tevredenheidsgarantie en eerlijk advies van een van mijn collega's. Vond je dit nuttige informatie? Geef dan een duimpje omhoog. En vergeet je niet te abonneren op het kanaal van Daka Sport.